hele schip stond al, rookt al zeg maar van voor naar achter. Dat was wel indrukwekkend. En we zagen gelijk al op het achterschip hier die zaklamp zeg maar ons seinde van nou, dat we er naartoe moesten. Dus nou, gemeld bij de kustwacht, die weer contact opgenomen met de kapitein van het schip. Nou, dat klopt inderdaad. Die man die was daarin gesloten door de rook. Nou ja, plannetje gemaakt. Die man had zijn overlevingspak en dergelijke aangetrokken. En uiteindelijk is die man gesprongen in het water. Nou, gezamenlijk hebben we die man eruit gehaald. En nou, die man die was verder dus goed. Maar ja, de situatie veranderde zo snel. Je moest eigenlijk heel snel schakelen. De rookontwikkeling en vuurontwikkeling, dat breidde zich heel snel uit. Je zegt van die man sprong naar beneden, dat wat een flinke sprongwest had, denk ik toch? Ja, zeker. Nou ja, als je de plaatjes ziet van hoe groot zo'n schip is, nou ja, dat is een beste hoogte. Dus dat doe je niet zomaar. Die man die zat echt wel er helemaal in de val, zeg maar, dus die moest wel springen. Maar ja, toen de rest van de bemanning natuurlijk, die zat er bovenop. Eén voor één binnen ze begonnen te springen, zeg maar ja, die zat er nog een stukje hoger. Dus nou ja, dat is voor die mannen het verschrikkelijk geweest vanaf zo'n hoogte te springen. Dus wel indrukwekkend als je dat allemaal ziet en ook hoe je die mensen aan boord krijgt. Hè, de man. Hoe wiens er rond? Nou ja, niet goed natuurlijk. Die hebben dus een sprongmarkt en rook binnenkregen. Nou ja, noem het allemaal maar op. Dus daar word je niet vrolijk van natuurlijk. En juist vooral op de adrenaline, denk ik. Maar ben je nou weer wat bekwaam? Ja, op zich wel. Alleen ja, we hebben nog geen slaap gehad. Dus we gaan zo meteen wel even een knippertje doen, zeg maar.